De evenementenhal in betere tijden. Sa soert matten. Een plak voor muziek en voorstellings dat honderden mensen op aankomen. Maar sa sjocht de hal er nou uit. Zuterig, net onttrekkelijk en hut on een opknapbeurt ta. Of on vervanging. Het wordt nog broekt als oefenromte, maar eens kent het zo net meer. Orges kikt de rompen binnen er net op een jaar. De culturele clubs vregen de gemeente de Frieske Marren om stiepen. Eigenlijk manier wordt daadkracht. We erkennen het probleem, doch wat aan het probleem en doch het vooral samen. Cultuur, bestuurders, ondernemers. De vereniging krijgen al een paar jaar geen subsidie meer. Het aannemen van het oude gebouw is financieel geen optie. Nou, het zal misschien net eens een kwestie wezen van net willen, maar het is net verantwoord. Het gebouw is in een dermate slechte staat van onderhoud. Ik ben blij met een politieke bereidwilligheid om €275.000 beschikbaar te stellen, maar met een achterstallige onderhoudspas van €300.000 gewoon economisch op deze manier net verantwoord is. Dus wordt er sjoen naar de gemeente. Spietig genoeg blijven de stwollen van burgemeester en wethouders joet leeg. Maar rietsleden binnen er wol. En de verkiezings komen eraan. Haze Jeltoer voor een cultuurcentrum op een jaar. Ik kreeg op de persconferentie dat het hier behoorlijk mist wordt. Nou, ik kan me voorstellen dat St. Grut Plak, de haatstad van onze gemeente, dat die verzending net heeft. Althans, dat er een grote vraag is om daaraan te werken. Nou, dat moet dus wat zitten. Daar moeten we politiek iets mee doen. Wij hebben er wel heel vroeger. En zeker structureel, dat is natuurlijk een oorverhaal. Maar het gaat goed met de Frieske Marren. We zijn van de rode cijfers in de zwarte cijfers. Dus de FNP denkt dat hier wel wat mogelijkheden liggen. Misschien is dit dan dags de toekomstmuziek.